Kids Run Dokkum. Onder tafersjoch van de Bennenburgermasters lekker even vliegen, draven en willen hebben. Kun je ook met je beide handen de grond aanraken als je zo naar beneden zakt? Oh, dat gaat Arjen. makkelijk. En Arjen... Dan gaan we nu weer op de klap. Op die stap op je plek. Met de klap over je hoofd. Met Ruben. En wat bist dat? Heel goed Ik ben gedaan. kinderburgemeester. Let op. Dames. Zijn jullie er klaar voor? We hebben een heleboel heel enthousiaste kinderen lekker zien lopen. Lekker in de buitenlucht, heerlijk.